William, hier Zijn we weer? wij van Sint-Riek. Wij hebben een interview met Emmeloord. Emmeloord, hoe kan je over Fries praten? Ik kan bijna geen Fries praten. Butter, cheese. Deze man die zei van, ik buur met Laust van achteren in het hal. En dan zeggen wij het wel. Ja, dat zeggen wij het wel. Grotten uit Emmeloord. Oh nee. Ik zie even een stukje van Les Top. Fries op. Hoi. Karin wil graag even wat zeggen. Ik vind Jitty is een echte schotboom. Karin is een echte rockchick. Hoi. Hoe is het met je? Ik ga een lul in de